Welkom bij deze week, maar de beste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Wieken. En dit zijn de onderwerpen van Joet. Friesen rekken troch versterren Friso. Driels hofleverancier Frieske kampioen. En een echte woordman met bijzondere ideeën. Dit en meer in deze aflevering van deze week. In Paleis ten Bosch in Den Haag is van de morgen Prins Friso stoorn. Hoorlilien waard Friso bij het skiën bedolven onder een lawine. In Oostenrijk wie dat. Stond die tijd het er in coma lijn. Prins Friso is 44 jaar geworden. Nou, dat is natuurlijk een zeer droef bericht. En ik heb begrepen dat het ook echt heel plotseling is Bart. Want de koning en de koningin zijn zelfs nog op vakantie in Griekenland. Dus het is wel hoe het moet komen. En ja, maar het is natuurlijk spietig, het is droevig. Het koningshuis, de familie, die zit al anderhalf jaar zit ze in de zwaarige oren, de zoon van Friso. En nou, de meeste mensen die weten wel dat dit op den duur ook niet goed komen zo, maar dan komt het je toch over het mot dat dat nou eens op dit moment. Voor de protagonisten in Friesland kwam de heer van Friso Joet onverwachts. Friso is overleden. Wist u dat al? Oh, geen nee. Goh, wanneer? Dat is aan het eind van de morgen, heb ik begrepen. Oh, zo. Ja, nou ja. Dus het is voor jou nog... een keer even komen vanzelf. Nou, eigenlijk kreeg ik wel piekenvel. Ik dacht van potverdikke, hij is zo jong nog. Ik denk eigenlijk wel dat het voor zijn familie goed is dat het een einde is. Nou, ik dacht eigenlijk als eerste misschien maar goed voor de man zelf. Volgens mij ligt hij al even in coma en was het eigenlijk een uitzichtloze situatie. Dus dat is denk ik heel erg, ja. Dat het nu niet meer goed gekomen is. Dat is mijn eerste gedachte. Echt waar? Oh, dat wist ik helemaal niet. Och jeetje, wat triest. Ja, ik schrik er een van. Ik had het lesje misschien al verwacht. Maar nou nog net zo plotseling. Ik heb niks jet verder, dus joh, vertel me wat nice. Ik thuis ben, ik heb net jet het nog. Wat is dan het eerste waar je aan denken nooit jet ha? Ja, nou, dat zie je er misschien wel aan te komen. Dat weer de verwachtingen toch eigenlijk voor. Men had het heel lang vertrouwen had en hoopt dat er misschien toch nog wat gebeuren zou, maar dat is dan net lukt. Dat is jammer, spietig. Een groot deel van de koninklijke familie wie op vakantie, dus het weer net plant. Nee, en gelukkig ik maar, denk ik dan. Hè? Want dan heeft ze een besluit nemen met als familie die ik net makkelijk is. Dus dan heeft de natuur nou zelf besletten en dat is misschien wel zo goed. Ja, ik praat door het versterren van Prins Friso verder met Oranje-kenner BM Bilker. Welkom in de studio. Ja, we het in de reacties van de meeste mensen kwam het toch nog wel als een verrassing voor jezelf, ik? Ja, en dat deed me ook wel wat. Want ja, je had het ergens wel rekening mee, maar dacht ik wel net. Je denkt de situatie is zo en dat zal nog wel heel lang door je kennen. Het komt onverwachts, want de voormalige koningin Beatrix die bereidde het feest voor van de Oski in september. Koning Willem-Alexander, koningin Maxima op vakantie in Griekenland. Dus dan denk je net dat dat nou gebeuren zal. En ja, Prins Friso is correct oorbracht van Londen naar Huis ten Bosch. Dus dat zei ik al, dat doe ik al wat aan, dat ze in de nabijheid gaan wonen. Ja, het kwam heel onverwachts. Ja. Het is Kees voor jonken, vrouw en ben natuurlijk, voor de mem van Friso. Prinses Beatrix, misschien wel het allerslimste. Het verliezen van je ben is natuurlijk vreselijk. Ja. Je gaat dan toch een heel diep dal, een partner verliezen, je eigen band verliezen, dat is net natuurlijk. En dan de voormalige koningin met toch een heel diep dal gaan en Mabel precies hetzelfde en de familie. Ja. En ze halen een hele moeilijke periode achter de rug, want die eerste dagen van februari 2012, dat was verschrikkelijk slim. We leven ook al je vreselijk mee en we leven al bij mij. Ja. Friso kwam net met een opmerking van troonopvolging, trok inhoudelijk. Toch inhoudelijk, maar met Mabel Wezer-Smit, dat we in het verliezen bij Mabel Wezer-Smit, ja, wat een duistere periode over die criminelen van onder andere Bruinsma. Minister-president toenmalige Balkenende had daar nogal een ophef van maken. Ja, toen werd het haast onmogelijk om nog goed tevreden verhoudelijk en ze won dat ik niet meer. Dus daarmee wie hij ik net meer lid van Koninklijk Huis en ik net meer in de lijn van de troonopvolging. Over het te half brengen van Friso is nog niks bekend. Nee. Giet hij naar de Nieuwe Kerk in Delft? Werd de koninklijke familie toch begroeven uit?
Wat er aan gebeuren zal, weet ik net, maar ik verwacht het net. Dat is eigenlijk meer als in de lijn van de troonopvolging, dus de koning of de koningin en waar dan ik maar in de lijn van de opvolging. Maar we weten om prinses Margriet en Pieter van Vollenhoven, die hebben bijvoorbeeld heel duidelijk onjong. Nee, dat zal net gaan. Wij gaan een plak gereserveerd op het kroondomein van Paleis het Loo. Ik verwacht ik zei iets bij prins Friso. Oké. Wim Belke, dank voor je snelle komst naar de studio. Ja, en ons virus brugt jou hoe het versterken dus van prins Friso. Boer Jorrit Postma van Longerhouw is juist ermee de skrikvrijkamer in zijn stal. Bij het mixen van dong kwam het deerlijke blauwsoergas vrij. Postma kon correct op die het voortkomen. Joert onders de brandwacht in een jarrenkelder een tiergehege concentratie gasdampen. De Voedsel- en Warenautoriteit die onderzoekt de oorzaak. Jorrit Postma kan zijn veestapel van haast 100 kei weer voor je en dat mij een wonder hieten. Dus er ging het haast mis toen de boer de jarren in de kelder on het mixen wie. De stront zou Postma letter uitrieden over het loon. In de stal zeggen liekwols dat de stikker wat beesten er min aan ta wienen. 4 keien en die 4 keien mee heen, die voelen al door de, die zakken door de poort heen en die voelen eigenlijk bewusteloos deel. Waarbij er geen D geen is. Hoe heet ging dat? Nou, in een fractie van een seconde. Ik denk dat ik een liefst 2 minuten in mixer rond hier en ik wie denk het 10 seconden in die stal. En 2-3 seconden, binnen 2-3 seconden vallen die kei gewoon deel. Dus dat toen ik wel in de gaten van dit doog net en ik met maatje dat ik hier bij kom. Postma moest voortdurend denken aan het drama van Makkingeer jette dit hier. Daarbij kwamen 3 man om het libben troch blauwsoergas in een silo. De boer kent de gevaren van jarredampen. Postma vlecht uit de stal op weinig frisse lucht. En je verneemt niks en je roekt niks. Je roekt gewoon de lucht van mixen, maar je roekt verder niks vreemd. En dat is het verraderlijke aan het verhaal. Dat, je verneemt het net en als je het verneemt dan beter let. Om de jarrenkelder te leegjen moest nu het alle kei uit de stal om ongelukken vat te komen. De brandwacht kwam bij een speciaal team om mettingen te doen. Ze wilden weten hoeveel het deerlijk blauwsoergas er eigenlijk vrijkomt als de jarrenmixer omgezet wordt. Een hele hoge concentratie. Ik heb het nog niet eerder meegemaakt. En je ziet hier ook aan de achtergrond dat we dus meten buiten. Bij het mixgat, maar wel buiten. Nou, dus ja, het is echt een hele hoge concentratie. Want wat betekent dat als je in de stal bent? Als je in de stal bent, dan ga je dood. Boer Postma had 3 weken lang 2 vrachtwagen dong kocht. Mogelijk zie je het in deze vrachten te volle gevaarlijke stoffen. De Voedsel- en Warenautoriteit zal een onderzoek instellen en mogelijk stappen ondernemen in de dongleverancier. Hoe zocht je waarom op de dij van Juster? Nou, er komt heel wat bij te zien. Je beseft eigenlijk zelf nog net zo goed dat je wel een heel soort geluk hebt. Maar iedereen praat erover en je realiseert het jezelf ook wel. Dat je wel massa hebt dat je hier nog staan en dat je het nog nooit vertellen kan. Cabaretier Riens Gratema en zanger Siep van der Ploeg gaan de strijd om met het ijsdoom dat in Almere komen moet. De Friezen vinden het schandalig dat het professionele reetrieden mogelijk uit TL verdwijnt en daarom hebben ze een protestlied uitgebracht. En de tekst ligt er net om. In Flevoland is intussen al maar een muzikale reactie aan. Almere, oh, kolere, oh, trap niet tegen ons zere been. Die ijsbaan blijft in Heerenveen. Dan hebben we een actielied opname, dat heet de prachtige titel Almere kolere. Ja. Nou ja, als het goed maar je, dan ben ik nog wel eens lelijk. Dus dan maken ze die lelijk om zo'n initiatief. Ik denk, waar komt dit nou weer bij? Ik ben hartstikke lelijk. Ik ken er net bij dat iets wat dan eigenlijk over de hele wereld een fantastische oord is om dit soort evenementen te houden. Want ik zie dan reportages van orenstadions in het buitenland. Dan zie ik nooit in de kop zitten. En wij zitten altijd vol hier. En het heeft de sfeer die wij vinden dat het hem mat. En dan snap ik net dat niet een oorsmat. Dus, maar ja, nog een keer. Ik ken de motieven ik net al heb. Maar dan ben ik inderdaad lelijk. Rot toch op met je ijsdoom. Een ijsje met slagroom verkoop je nog niet met die naam. In Tialf komt de gloriehistorie van jaren tezamen. Door de jaren heen is dat zo gegroeid in Heerenveen. Dat is het schaatsmekka eigenlijk van de wereld. Ja. Dus dat kan je niet in één keer verplaatsen met een heel groot plan. Wat nog maar, we moeten maar bekijken wat haalbaar is. Heerenveen,
zit er doorheen. Almere is links en rechts voorbij gegaan. Heerenveen zit er doorheen. Heerenveen zit er doorheen. Nee, zorgen dat we hier de boel rapporten krijgen. En ze hadden geen schijn van kans. Dat zou natuurlijk een hele aardige bijkomstigheid wezen. Maar daar wil ik me voorlopig net maar bemoeien. Dat is ik politiek. Ik ben natuurlijk gewoon een man die de dingen bezocht en bezongt. Dat waren de meest opvallende nieuwsreportages van deze week. Ze staan ook op uw website omroepfriesland.nl. Zoek dan bij Uitsturing Mist. Dan verder maar de sport. De 57e editie van het FK Vierleppen giet de boeken in als een verrassend kampioenschap. De stevige winst zorgde ervoor dat tal van topfavorieten naast de titels griepen. Uitzondering weer topklasser Bart Helmholt, die het voor de 6e keer Fries kampioen was. Alle oortitels gingen naar Driels. En in Driels gingen de winnaars net op de boerenwijn, maar daar stappen de kampioen op het scootje van Johannes Hopma. Applaus voor de kampioenen 2013. Een super liepweekend voor Driels. Vreed al 3 winners op het jeugd-FK en sneun kwamen er nog eens 3 titels bij in Weensum. Het zijt wat over de liepvereniging die al jaren dwaande is de sport en alles eromheen naar een heger plan te tillen. Wij noegen oud toplieper en gastcommentator Henk Skiewink uit om mij de kampioenen van het 50ste FK na te praten. Tom, ja. Nou zie je weer mooi op het scootje van Hopma. Ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Ja, dat was vooral raar, verbazing. Want ja, ik ging daarheen met het gevoel van, nou ja, Bobby die is favoriet en ik zie wel hoe het gaat. En dan het eind van de dag dan heb je toch weer die krans om mijn nekken. Tom Hoekstra. Waar een sprong. Kan hij hem zelf nog verbeteren? En nou pakt er helemaal de hichte in. Oh ja, ja. Daar is dan duidelijk de dikke centimetersprong in die jongensgroep. Bij het wel op zitten te wassen. Ik had het zelf ook net denken kennen dat ik nou deze titels zou maar pakken koest zoeken. Maar nou, ik had het op de toto. Ik had net in voorspeld dat ik bij de jongens winnen zou. Dus ja, wel heel erg verrassend. Nou Hans en Klaske zitten we dan op het scootje. Hans, hoe hast u juist het FK beleven? Nou, in principe hartstikke mooi natuurlijk als een titel winst. Dan is dat toch ja, een van de mooie wedstrijden die is winnen in het hele seizoen. Hans-Hugo de Boer. Maar ziet waar de sprong en dit ziet er beter uit. Dit ziet er volle beter uit. En ja, dit begint er op de liedje. Zo kennen we deze jongens. Dit kiezen echt. Als je topfavoriet binnen, dan moet je het altijd maar weer maar uitzien. En ja, als je geen topfavoriet binnen, dan krijg je wat minder spanning. En dan kan je lekker springen. En Klaske? Ja. Hoe hast u juist het FK beleven? Nou, ik vond het hartstikke mooi om te winnen. Mijn eerste titel natuurlijk, na het Friese titel. Dus dat was hartstikke mooi. Ik had er wel wat meer van verwachten. Of wat hogere afstand eigenlijk. Ik had net dacht dat die 34 genoeg zou wezen. Alle eigen met jochten op Klaske Nauta. En kind zij er wat slinger is. Zit heuger in en ja, de bal. Ja. Wat is het verband tussen een FK en vakantie op Canada? Het verband, nou dat is wel moeilijk. Nou ja, ik zou zeggen Henk Skiewink, die had dat ik een keer die week naar Canada en hier toen ik woon. Dus dan neemt het al een Henk Skiewinkje. Dus ja, ik weet net dat het echt een verband is, maar ik heb wel lekker vakantie gevierd en het werkt toch. Maar ja, dan je met de jaren, beide kampioen, ja. Een steltje. Dat, net volgens mij is dat nog nooit bad op een FK, zou je zeggen. Nee. Dus hoe is dat nou om mij het kampioenschap te vieren? Ja, dat is een dubbel zo leuk natuurlijk. Ja, de eerste elkaars passie toch, hè? En dan is het wel volle makkelijker. Ja. Bart, Weensum, Juster, FK, hoe hast je dat beleven? Hoe ik dat beleven? Ja, toch bijna zenuwachtiger nog als voorgaande jaren. En waarom kan ik dat nou net helemaal uitlezen, maar ik wil juist vooraf gaan Hans broer. En ik ben blij dat ik de eerste sprong gewoon hier. Bart Helmholt.
De eerste finale sprong. Zet het spel op scherp. Ja, hij zet het spel op scherp. Hier gaan we naar de 20 meter. En nou is de wedstrijd echt hierbij. Dit is hoe we Bart Helmholt kennen. Ik ga eigenlijk nog één doel in de carrière. Dat is nog een keer die tweede zilveren pols winnen. En daarvoor zet ik hem 3 keer achter elkaar winnen moeten. Want hier ik hem nou net pak, dan hier ik hem 4 keer totaal moeten winnen. Zo lang heb ik net meer. Dus de enige kans is hem nou 3 keer achter elkaar winnen. Dus hij weer heel belangrijk. Een applaus voor Bart Helmholt. Hij wint dus maar 20 meter 82. 22 meter zit hij er nog rond te komen? Nou, hij zit er in ieder geval wel in. Maar of we er rond zitten komen, weet ik niet. Het hele seizoen roep ik al van ik wil graag 1 keer nog best zo stilstaan als toen in Jaarsveld. Dan pakt hem nog. Wat bewaart ze nog van volgend jaar? Ja, wat in het vat zit verzuurt niet steeds. Maar natuurlijk, ik had dit seizoen, begin van het seizoen ga ik erop met 22 meter wil ik dit seizoen springen. En we gaan nog een keer wedstrijd. Dus alles is nog mogelijk. Topfavoriet bij de jongens. Bobby Zwaagman had dit FK de boord mist. Maar hij komt ongetwijfeld waarom bij de junioren. Hier op de plaats bij Hans-Ulko de Boer en zijn orden op Jut Riep. Daar wordt nog vanzelfs even stilstaan bij een bijzonder vierliep weekend voor Driels. 3 wichtige titels in 1 weekend. Over 14 dagen dan zullen we weten hoe goed de Drielsters dan binnen op het Nederlands kampioenschap. Maar deze buit die is al vast binnen. Een reportage uit de Bobbeslag wie dat van Arno Wieke. En voor alle sportuitslagen had Omroep Friesland een mooi en volslagen oerzicht op de website staan. Ga naar omroepfriesland.nl en klik op de knop Uitslagen. Dan valt er altijd even een stilte. Als Janeke opkomt. Het wetter waakst, komt heel tijd dichterbij. De lucht is zwart, de drippen vol op mij. De idioot je haar meer en mijn voeten vind je groen. In dit land, dat is leven in begon. Je moet ik je iets mij om mijn hand. Het moet niet verliezen van verstand. Het wetter en het vuur, binnen ons het leven en de deur. Ik weet niet meer wat goed is en wat kweer. Mijn hart raast een pijnetje in mij. Mijn liefste leeft op mij net bij mij wij. Want hoe maak ik verder bij mijn leven zonder die famke wie ik die eigen
Geweldig. Nice, sport, maar ook culturele zaken dus in deze weken. Dan mag ik eerst helemaal het water kwijt. Ik ga hier wennen 45 jaar. En het is, ik had met mijn vrouw, met mijn tweede vrouw, heb ik hier eerlijk weer, dat ben ik doe. Later, ik trof ik in Heerenveen. En daar ben ik op een doorn, jongen, en daar ben je een weduwwiefje. En daar ben ik later met trouwd. Ik zei, dit is huwelijk. We trokken het jaar op. Oorgang weer de jaren heen. Met de dovenvleen, ik doe ik nog volledig volop vlak met de doven. Gang de moment in het lokaal. We ga ik wel gewoon dat we elk een hakje voor doven heen. En dat we... Jullie hadden mijn broodje doven en ik met mijn broodje doven. En dan nemen we mij het beiden. Maar het is nou, het huwelijk is nou voorbij? Dat huwelijk, mijn vrouw is overleden. Die tweede vrouw is overleden. En daar heb ik een beste klets van gekregen. Dat is 4 jaar hier van in. Toen is ze overleden. Maar ja, zie. Waarom? Hartstilstand. Zo. Nou, dit weer aan de volle jaren. Die broek die net meer, ik ga de doven net maar los. Zullen we even binnen zijn bij de doven? De hokken met roeg. Nou ja. Afstouw. Dus je de stroom die leidt bot. Dit ben doven. Zeg, hier zitten. Maar je bent zo zo'n een feest. Kun je dat ook wel zien? Ik ga je neer doen. En doven had we om een keer die roem ik op. Ik ga niet naar mijn medicamententroep. Maar ik ben lekker overstal. Op het moment. Vroeger was ik kinderen de bron. Maar de laatste tijd ben ik vroeg. Maar ik maak die stroom met een azen. Shirt is los. Daar kun je het aan zo uitscheppen. Dat lijkt het is wat. Ja, die rommel moet er even weer uit. Maar het is een droerschap. Zo, dan nog een de kabel er even in. Ho. Zo. Die lamp hebben we op. Nee, hier hebben we een beleider staan. Zo, dat hoor ik in de gaten. Maar wat is dit dan? Dit is een vet. Hier is een slang die gaat naar de wasmachine. Ja. En hier was ik mee. Waar was je al hier? Hier. Heb je net een badkamer? Nee, ik ga net een bad. Die hak, douche net. Ik ga wel wasselen. Dat nou, dan roos ik mijn boerderij wel in misschien. Maar ik ga wel eens naar mijn vriendin wel te douchen. Oké. Dan zitten we de jaren onder de douche. Gezellig. Gezellig, ne? Hier ga ik grote sproeien en dan ga je mooi onder de sproei. Ik heb wat regen en wasje en al en dat is het allermooiste wat er is. Van beide kanten kan ik wel wat behelpen. Waar komt dit water bij dan? Dat water? Ja. Komt dit er wel uit. Zo, de vinger aan weer en dan zet ik die stekker er even nu nog. Zo, dit is het werk wat ik hier doe. Zo, het is, zo, de vinger die moet eerst weer worden. Zo. Zo, nu draait de vinger en dan ga ik hier heen. Dan mag ik dit eruit doen. Oh. Nou, de pomp uit. Zo, dan hier in de wc. Zo, dan krijg ik eerst zand in. Blaas ik hem even terug, want zo, hier kun je recht dat ik wel eens verstoppen. Nou, zo, nog dit. Zo, we kennen het echt zien, want je staat er een beetje voor. Maar... Wat hebben we nou? Zo. Zo, dan blaas ik het soms even terug.
En zo dan die slang even rookt. En dan ook dit. Krijg je hier de bozel. Nou, dan ging ik zo er even terug. En daarboven, dat is ik wat... Ja, dat moet even een denkje in de plaat. Dit is juist eruit me naar beneden duivel, een stuk eruit. Och. Want zo, het lekte daar wat. Oh, ja. En zo, dat is van die giftplaten, dat waardeloze troep. Nou, hier, en hier hak. Nou, hier ben de sleepkamers. Maar ik zei dit, maar om een vrouw bij me in, om nog wat op te bouwen. Op die leeftijd net meer. Maar ik zei, ze doen maar mijn peren kan er nog niet in bij wij vallen. Nou, dan is het eerst wel voor hetzelfde leggen en pak. Dat doe ik nog niet meer. Zo doet ik mijn vrouw, met tweede keer doet die vrouw, dat had de ware van mijn west. Diezelfde die ik gewoon had, diezelfde die overleden. En wie kon er uit achter mij nog opzetten, wie leert me qua geen alles gebeuren, want ik wil net onder een wief staan. Die horen dat recht uit, want die wil baarspelen mee, ik wil net baarspelen en weven voor mijn eigen leven. Ik wil gewoon, het is zo, ik laat een vrouw gebeuren, een vrouw die laat mij gebeuren. En dat is volle beter. Ja. Ik wil niet onder een weef staan. Nee. Nee, dat wil ik niet. En waarom heb je eigenlijk een pistool? Ja, als je die machtvol gaat. Een pistool mag maar rekenen die machtvol gaat. Dat meisje net gaat. Mij net. Maar ik had wel. Maar waarom? Zo, we waren hier achteruit. Er gebeuren rare dingen. Als we weten van spreken les krijgen, dan moet rekenen dan is hij zo. In de nacht had een meisje hier wat ziek in. Dan moest hij verdedigen kennen. Je probeerde dit nou hier te verkepen? Ja. En wat zul je dan? Nou, gewoon hier in bejaardenhuisje. Hierin. Maar is dat wel wat voor jou? Ja, wist wel. Maar ze even, ja, dan wist wat het is, bestolen. Maar dan kan ik hem niet zelf denken. Het is zo, er ben hele producten die te plaatsen boer voordoen op oudere leeftijd. Ik heb liever de band te houden. Maar ja, die heb ik gezongen. Dus joden al hier wat hij hoort. Als het de mensen krijgt ze tegen het zes, de mensen met het zwarte hield me wat geworden dan krijgt de economie wel weer op, maar dan komt we weer in een relatie. Meer zwart geld? Ja, zwart geld, ja, dat red ik genoeg. Ja. Dat is de oplossing, vind je? Dat is de oplossing. Als de economie weer draaien gaat. En dan ging je in een bejaardenhuis en dat... Dan ging ik in een bejaardenhuis. En dan heb je rust? Ja, in zo'n huisje. Ja. En dan kan ik een keer met dan ga ik meer tijd met mijn vriendin om te reden. Dan ga ik meer tijd. Eind goed, al goed? Ja. Dat wie het alweer voor deze week. Na je week ben we er vanzelfs weer. Graag tot dan.